nou is het hondje voor. Roos, kom hier. Kom maar. Beste hond. Ja, beste hond. Dat doe ik even deze door hier, hè? Hij beschermt zijn jongen goed, hè? Ja, want ik geloof, dit binnen zelfs de eerste van Friesland, toch? Ik ben de eerste van de club, tenminste. Dat zei de voorzitter, een van de bestuurders zei, dit ben de eerste van de club die op jong binnen, die geboren binnen wij. Ja. Ja, dit is zelf ook nog een hele mooie guide, want deze die had nog voor de eerste keer jongen, maar er zit een mooi profiel in de kop, mooie lijn erin, een mooie halte erin. En daar wordt op let. Ik voor de keuring en zo. En de brand zit er mooi heel uit. En jou binnen de oppas? Nou, dit ben mijn eigen guide. Ik ben eigenaar van een stuk of 6 zoonguiden. Nou, je ken ik eigenaar en oppas wezen. Nou, beide door je. Maar ja, je eigenaar ben mij op het speel passen, hè. Sommige mensen die hard met een passen er net op. En dat is wel heel belangrijk. Maar er wil ook een goede vee passen. Dit bokje. Ja, een mooi doekje in de kop. Hé? Dit mooi dan net. Ja, wat is zien. Ja. Ja, de beestjes ik al namen. Nou, ze moeten met een L beginnen dit hier. Lammert, Nou, dan nemen we die Lammert. Dat is hij. Dan hebben we sowieso al één naam klaar. Louise. En Louise. Lammert en Louise. Nou, dan bij Louise verhoorden we mij zo'n Lutske van. Lammert en Lutske? Lammert en Lutske. Die vrouw is Lutske en dat is Lammert. Nou, dan hebben we de naam mee op beeld voor. Goedemorgen. Goedemorgen. Wat is de bedoeling? Een tasje met erfenis van de oorlog, dat van mijn vader, wil ik even zien laten. Ik zal even kijken waar het is. Hier ergens loopt niet. Vandaag hebben we een taxatiedag, CQ-inbrengdag van militaire zaken. Dus alles wat met militaire voorwerpen, documentatie te maken heeft, kunnen mensen vandaag laten bekijken van of het iets waard heeft qua financiën of qua historische waarde. Nou, beginnen het kistje, daar zit een Verduisteringslampje. Een lamp zeg maar, voor de verduistering. Die heeft mijn vader van een kogel gemaakt. De lijnwijs kinderen zijnde, dat was vroeger een kruk. Nog een kogel. En dit is van een vliegtuigmotor. Een zuiger, ja. Een zuiger, daar heeft hij asbakken van gemaakt. Is dit nou ook een gevoelig onderwerp? Ja, want we hebben natuurlijk wel hoor, oorlog.
Nou, voor sommige mensen is en blijft de oorlog gevoelig. Hè. Er zijn heel veel vervelende dingen en nare dingen gebeurd in de oorlog. En dat is natuurlijk ook een heel moeilijk item. Alleen ja, het is nu een stuk van onze geschiedenis. En gelukkig wordt er tegenwoordig weer veel vrijer over gesproken als inderdaad 30, 40 jaar terug. Het is wel grappig omdat dit dus een soort nalatenschap is van iemand die dat allemaal verzameld heeft en bij elkaar heeft bewaard en zo. En op zich is dat al aardig, want meestal gebeurt het volgende met dit soort dingen. Als iemand overlijdt of wat dan ook, dan komt het bij het oud papier. En dit is tenminste allemaal keurig bewaard en dat is wel belangrijk. Als ik het al eens zei, dan krijg ik toch altijd meteen weer even dat kunst- en kietsgevoel. Ja, dat klopt inderdaad. Het is ook een taxatiedag is inderdaad gewoon een kunst- en kietsdag. De ene is kiets, hè, dus waardeloos qua financiën. Maar voor een ander wel heel leuk om te bezitten. Maar nou even typisch de Nederlandse vraag. Want wat is dit nou waard? Wat is dit nou waard? Nou, alles bij elkaar. Want het is een beetje veel van hetzelfde. Hè? Kijk, bonkaarten die heeft iedereen bewaard. Dat is heel raar, maar die komen altijd voor de dag. Maar kijk, er zitten dus ook persoonsbewijzen bij. Nou ja, die zijn wel wat waard. Dus alles bij elkaar zou dit waard zijn ongeveer rond de 400 euro. Sorry. Nee, wel? 400 Zoveel euro. nog? Ja. Ja, dan met name, kijk, persoonsbewijzen, die brengen, dit zijn de stamkaarten voor de bonkaarten, maar die persoonsbewijzen, die zijn... 400 euro in een pocket. Ja, ik wil het niet weten. Al als het op 1000 euro heb ik het nog niet weten hoor, daar gaat het niet om. Je bent tevreden? Ik ben zeer tevreden. Ja hoor, ik vind het heel leuk dat meneer het even zien heeft. En nog gaat het de kast voor een, jammer genoeg. Nou, ja, verder heeft er niemand eigenlijk belangstelling voor.